Muziekkorps Advendo uit Snits had er jood 20 nieuwe leden bij. Geen permanente leden, maar leefhouders die het graag eens een dag met het verneemde korps meespelen willen. Het is voor het eerst dat Advendo zo'n soort play-in organiseert. Wij zijn eigenlijk een korps wat natuurlijk landelijk en we zeggen Europees breed opereert, worden overal op taptoes gezien en gevraagd. Maar we krijgen ook vaak het verzoek van, goh, kunnen we niet een keer gewoon mee repeteren? Kunnen we een keer meekijken? Het lijkt ons een keer leuk om mee te doen. En we hebben eigenlijk gezegd, ja, we hebben een functie naar het publiek toe. Ze zien ons vaak natuurlijk geuniformeerd op straat. En ze laten ook eens wat terug doen en laten we eens wat mensen de gelegenheid geven om eens een kijkje in onze keuken te nemen. Ik kijk echt al een jaar naar Advendo, zeg maar, op YouTube en zo. Dus ik vond het echt wel heel leuk om hierbij te zijn. En ja, het lijkt me echt leuk om hierbij te komen spelen, zeg maar ook. Ja, zou het er wel voor over hebben. Wat is 2 uur te rijden? Ja, want het is een heel eind rijden. Ja, ik ben nu bezig met mijn rijbewijs. Dus ja, ik moet eerst dat afgerond hebben en dan daarna zou ik wel een nieuw avontuur aan willen gaan. 1, 2, 3, Het is gewoon altijd al een jongensdroom geweest om een keer bij Advendo mee te spelen. Ja, dus dan is dit een unieke gelegenheid. Ja, een jongensdroom, hoe komt dat? Vroeger toen ik klein was Advendo ooit een keer in Apeldoorn en daar ben ik als klein jochie erachteraan gehobbeld. Mijn ouders waren me toen kwijt. Ik vond me weer bij de bussen van de korpsen en de Advendo die liep daar. Nou is het voor Harren heel leuk om aan je mee te repeteren. Zit er voor Jim nog wat in, voor de gewone leden? Ik denk het wel. Ik denk dat iedereen leert van elkaar. En het leuke voor de leden is hier heel veel van deze 23 mensen die hier nu zijn. Ze zien elkaar altijd bij taptoes en evenementen, altijd in uniform en even snel een praatje. En nu hebben ze dus tijd om met elkaar te praten en hun passie te delen. Het is net de bedoeling dat deze dag broekt wordt als auditie van nieuwe leden. Maar nevens Advendo stiet er door altijd iepen voor talenten.